Vandaag is hij eindelijk in Amsterdam aangekomen, de Occupy Movement. Een protestbeweging die eerst in de Verenigde Staten Wall Street bezette. En vandaag is dus de Amsterdamse beurs aan de beurt. Maakte zich op voor een demonstratie tegen... Ja, tegen wat eigenlijk? En ben ik nou te min? Ben ik te min omdat je ouders meer poen hebben dan de mijne? Ben ik te min? Ben ik te min omdat je pa een grotere kar rijdt dan de mijne? Ik zat wel even te gniffelen bij het ontbijt vanochtend toen dit bord aan het fabriceren was. Ik heb dit vannacht bedacht en vanmorgen gemaakt, zoals je zegt. Je wilt even een ingeving vannacht? Vannacht. Ik heb altijd mijn ingevingen 's nachts, ja. Het kan anders. Want kan ik heb anders. Natuurlijk al en hoe? Daar ben ik zo benieuwd naar. Demonstreren meegemaakt. Ruiltechnieken. Diensten aanbieden voor andere diensten. Gathering. Zo samen zonder geld kunnen leven. Anders. En hoe moet dat praktisch, zonder geld leven? Nooit zo. Ja, praktisch. Ja, dat zal de tijd leren, denk ik. Het is tijd dat deze Nederlandse regering stopt hun slechte 19% staatwiet aan de rest van de wereld te verkopen. Oh, u komt hier over wiet demonstreren? Ja, ik kom hier ook voor wiet demonstreren. U heeft ook een behoorlijke toeter in de hand. Ja, heerlijk. Verse, hoge THC en CBD, nederwiet. Goedemiddag. Jij bent vandaag aan het... Geen staal, overwogen. Waarom doe je nou gelijk zo agressief? Geen geld. Uw zoontje heeft ook al een mening gevormd. Nou, ik weet niet of dat allemaal al in zijn kopje zit, maar... Het is een beetje indoctrinatie van papa. Nou ja, dat is gewoon meedoen in deze maatschappij. Maar ik probeer even een oplossing te zoeken. Jij zegt dat je ergens tegen bent, maar hoe moet het dan wel? Jullie niet, dus jullie die boevenpen in stand houden dus. Hoe lang zijn jullie eigenlijk van plan te blijven hier? Ik zou het niet weten. Misschien blijf ik hier maar 1 minuut. Want er is hier een tent opgezet hè, in de Verenigde Staten, daar zitten ze er al een maand. Hebben jullie een planning? Meneer, ik ben hier nu 5 minuten en ik weet eigenlijk weinig over het project, maar ik zit hier met volle liefde. Meneer, u heeft een bord, we are the 99%. Wat wordt er precies mee bedoeld? Nou, wat is er mee bedoeld? Dat wij de 99% zijn die gewoon, hoe moet ik het uitleggen? Ja, het hangt om uw nek. Ja, ja. Ik ben hier om liefde te geven op deze aarde. En het gaat zoals het gaat. Hè? Wat doe je in het dagelijks leven als je geen liefde geeft? Even de man achter de demonstrant. Een beetje zingen, een beetje yoga, een beetje wandelen, een beetje praten. Met behoud van uitkering? Op dit moment wel een beetje, ja. Wat doet u zelf in het dagelijks leven? Wat doe ik zelf? Nou, ik ben kraken. Maar dan sta je dus en staat hier iemand een verhaal te houden over chemtrails. Ja, waarom ik hier ben is dat ik het ontzettend boeiend vind dat dit een soort van beweging is zonder centrale leiding, zonder agenda. En dat is te merken. En dat iedereen kan roepen wat hij wil of waar hij mee zit. Er wordt nog een puntje binnen GroenLinks, de chemtrails. Mag even fractieoverleggen gevoerd worden? Nou, luchtverontreiniging zitten we natuurlijk wel op, maar chemtrails, voor zover ik weet, is gewoon gecondenseerd water wat je krijgt als je bepaalde luchtomstandigheden... Maar deze neemt GroenLinks afstand van de toespraak die zojuist wordt gehouden over de chemtrails. Nou, we zijn hier... Ik vind het wel belangrijk dat we dat even helder hebben. Ja, we zijn hier niet het standpunt aan het bepalen. Iedereen die wil, die mag even zijn podium pakken en zijn mening geven. Dat vind ik hartstikke leuk. Ze zeggen dat absoluut ware niet bestaat, maar Spinoza die heeft hem al gedefinieerd, ja? Ja, ik volg u. Ja, ga verder. Oké, en de rest is staatsgeheim. Heeft u wel werk van gemaakt van het spandoek? Ja, dit onderwerp is altijd van toepassing. Want wat is het precies? Het is een soort boeddhistische vlaggetjes heeft u eraan gehangen. Gebedsvlaggetjes uit Tibet. Een belletje, het is ook uit Tibet. Een Tibetaans belletje? Ja. En heeft u dat dan zelf meegenomen of heeft u dat hier lokaal aangeschaft of via ruilhandel? Ik heb het zelf meegenomen. De hele wereld, ongeveer 1 miljard mensen worstelen met hun hongerheid. En met wat? Met hongerheid. Met hongerheid? Ja. De ruilhandel heb ik al een paar keer voorbij horen komen, maar nog niet hoe dat nou praktisch moet. Ja, nou, het grote voorbeeld wat ik altijd geef is dat je gewoon de ene die me houdt schapen en de andere die bakt brood. En degene die schapen nodig heeft, die krijgt dan schapen en die krijgen dan weer andere dingen terug, zoals een brood. Maar op dit moment heeft u nu ook hongerheid? Nu ook heb ik wel... Of lekkere trek? Ja. Stevige trek. Sorry? Stevige trek. Nou, heb ik ook een last van. Jullie zijn tegen de Illuminati? Ja, tuurlijk. Jij niet dan.
Ja, wat is dat precies? Even voor ons jongere kijkers, de Illuminatie. De Illuminatie, de bankiers. Is het niet belachelijk dat er in Nederland... En jij gelooft ook in die conspiracy dat machthebbers, bankiers allemaal eigenlijk samenwerken in een complot? Ja, tuurlijk. En waar merk je dat aan in dagelijks leven? Kijk om jij. Kijk om jij. Wapenhandel, als je daarin investeert, moet het toch terugverdiend worden? Ja, eerlijk is eerlijk, ik was een beetje sceptisch aan het begin van deze demonstratie, maar ik ben nu toch wel heel blij dat ik hier geweest ben. Want eigenlijk zijn we hier toch zo met z'n allen een stukje dichter bij een oplossing gekomen.